onder bepaalde omstandigheden kan het voorkomen dat je thuiskomt en er allerlei hinderlijke zwarte schimmen of strepen in het beeld zichtbaar zijn. Op je telefoon of iPad-scherm kun je het nauwelijks waarnemen, maar in de droombeelden wel degelijk. Niet altijd even sterk zichtbaar, maar toch zijn de beelden onbruikbaar geworden. Feit is dat het altijd gebeurt wanneer het zonnig weer is en dat de zon schuin linksvoor of rechtsvoor staat te schijnen. Hier laat ik zien wat er aan de hand is. Ik houd de lamp zodanig vast dat de schaduw van de propeller precies op de voorzijde van de camera valt. En dat is precies wat er ook gebeurt wanneer het een heldere dag is met felle zonnestralen. De propeller laat een schaduw vallen op de lens. En omdat het zo licht is, de drone een vast diafragma van 2.8 heeft, moet de sluitersnelheid wel heel hoog zijn. En juist die hoge sluitersnelheid zorgt ervoor dat je de propellers kunt zien. Om dit probleem te elimineren kun je een ND-filter voor de lens plaatsen. Een ND-filter is in feite niks anders dan een zonnebril voor de lens. Nu komt er minder licht in de camera en daarom zal de sluitersnelheid omlaag gaan. En dat is precies wat nodig is. Zo'n setje is bijvoorbeeld te koop bij cameranu.nl, maar ook elders zijn filters van PGI-Tech, Freewell of PolarPro te verkrijgen. Ik ga een ND8 filter plaatsen. Om het filter te plaatsen moet eerst de buitenste ring van de camera worden verwijderd door het simpel te verdraaien. Het plaatsen gaat precies omgekeerd. Klik en hij zit vast. Voorkom echte vingers op het glas. In de volgende opname vlieg ik eerst zonder filter en ga op zoek naar de strepen. Juist om te kijken of ze daarna met filter verdwenen zijn. Hier aan linkerzijde zijn wat strepen te zien. Niet zo heftig, maar ze zijn er wel. Ik probeer hetzelfde pad weer af te vliegen, maar nu met geplaatst ND8 filter. Ik kan geen strepen meer ontdekken, dus de oplossing is gevonden.